Hey, goedemorgen. Zet die beker er maar in, joh. Goedemorgen, Lars. Fijn dat je er weer bent. Hey. Ja. Hoe is het met lietse zuske, met lietse Noah? Goed? Je hebt dat de patatkraam nou even dicht. Hey. Doe ik even het loekje dicht. Zo. Wat haast in hier weer mooi. Hey. Ja. Aha. Daar komt Messi. Goedemorgen. Nog 6 menjes. Het komt nou wel echt heel hut dichterbij. Ik schrik er wel een beetje van. Ja? Ja. Maar goed, ik had besluiten, dus ja. Luister goed, ik heb een vraag. Wat voor dag is het vandaag? Is het maandag, dinsdag, woensdag? Is het donderdag, ja of nee? Hoe lang heb je het nou dienen? Ik ben in 74 begonnen. Ja, 43 jaar. Ik vind het zo'n leuk volkje. Het is een heel apart volkje. Ja, het is altijd heel bijzonder. Zit. En sta. En sta. Een kleuter is heel onbevangen staat hij in het leven. Die komt zoals hij is. Die doet het als hij denkt, goh, dit is leuke muziek, laat mij daar eens op doen. Ze skam je hun net. Ze komen zat ze binnen. Goedemorgen, je weet het. Remy is noffelijk, restig, belutsen en ja, echt mij de band. Ik ga eerst bij haar stage doen en later komen we weer bij me kwander aan een nieuwe kleuterschool die hier toen in Akrum begonnen is. En toen was ik eigenlijk haar baas. Van z'n 4 had je baas wezen. Kennen oer Remy. Ja. Maar mooie herinneringen. Prachtig. Ja, we hadden gouden tijd hanteren. Ja, Mia, wat ga jij doen? Welke kaart wil jij? En ik vind het ook heel leuk om te zien hoe het ben nou. En, de groep 8 bijvoorbeeld. Die ga ik als kleuter gaan. En ook gaan ze van school denk ik, goh. Wat jit het hier dan eigenlijk ik hut en wat ben je me heel groot en volwassen op. Dat dacht je wel goed, dat er ben een goed plek komen, want dat is eigenlijk je doel. Lukt het dames, maar het hinder? Ja. Nou, doen we die eerst even vast, anders. Maar je komt ze letterlijk nog wel eens stil. Ja, zeker, ja. Dat ze dan zeggen, juf, zullen wij even een biertje drinken? Dat is dan ook wel weer heel bijzonder alweer. Ja. Wat is er gebeurd? Kom eens, lieverd. Waar was je gevallen? Waar doet het zeer? Nou is het nog een paar weken en dan hou je op. Zit mis? Ja, ik denk het wel. Maar ja, je moet toch een keer besluiten om op te houden. Ik hoorde dat je mijn best nog 3 Sinterklaas en dan is het gebeurd. Nou, dan ga ik me gewoon houden. Kom maar, Ola. Zullen we wat uit het hak halen?